Goeie. Volk. Goedemorgen. Goeie. Wij wien voorheen even op een streun en dit plakje voor u wel op. Ja, dat kan. Het is wel een plakje wat achteraan loopt. Het valt net direct op, maar als je er toevallig in rijdt, ja dan. Ja, dat loopt er al. Want wat voor terrein is dit? Want ik zie hier echt van alles. Ja, wij hebben in 92 hebben wij het bedrijf om van mijn ouderen. En dat is een gecombineerd bedrijf met veehouderij en camping en een jachthaven erbij. Dus het bestaat uiteindelijk uit 3 takken en nog wat hobby. Ik heb wat hobby in de trekkers en dat soort dingen. Dus dat is eigenlijk wat je gebeurt. Ik vind het wel een wonderlijk plakje. Ja, wonderlijk is het. Ja, dat is misschien wel het goede woord. Ja, wonderlijk, ja. Jo staan hier nou op zakken, maar zo'n wel iets slag je er heen een maatje kennen? Ja, dat kan wel, maar net op zakken. Dus dan moet ik even eerst nog doen. Ja. Beetje onderhoud doe ik nog. We moeten natuurlijk onze landbouw maar ook een beetje rieten blijven. Dus we gaan naar een trekker en die kocht uit een veiling en daar moest wat naar je bannenboel onder en zo. Dus daar ben we nog met doen. En wat voor gasten heb je in een op een camping? Ja, dat verschilt heel wat. Het zijn allemaal mensen die vaak uit de Randstad komen en die daar net heel veel plakken maar door hebben en die toch hier wel graag wat genieten willen van het uitzicht, hoe het loon en ja, van de vrijheid die ze hier hebben. Dus ja. Ja, dit is al een place natuurlijk. Die wordt nu gebruikt als stalling voor mijn oldtimers. Die staan hier binnen, de meesten ervan de meesten. Ze moeten natuurlijk al onder dak staan, want daar ruk je ze voort, omdat er net van hoor. De kelkjes liggen op gangpaard, die hebben correct hele vrijheid dat ik direct heb, dus. Die liggen al de koersen, die hebben de buik vol. Die gaan haast nog eens even naar mem wat dat nodig is en tot die tijd dan genieten ze ervan. Ik heb tot 2018 nog molken. En na die tijd ben ik daar maar stoppen. Mijn ouderen ben stonden. Ik kwam in een moeilijke periode wat mijn broers en zusters betreft. Ik kon het loon wat erbij had. Ik wil 24 jaar pachter, maar ze woonden het loon voortwaan aan een projectontwikkelaar. En daar heb ik een grote moeite mee. Dus daar hebben we wat rechtszaken over voerd. En we hopen dat we binnen nu en een paar maanden dat we het definitieve uitsluitsel daarover krijgen en dat we weer het robotje kennen. Dus er is wat een familieconflict. Ja, dat is. Het komt natuurlijk over sterren van ouden en dan is de regie valt voort en dan gaat het natuurlijk over eigendommen. En ja, dat hoe je gaat dan nog een meest rare dingen. Dat is nog een keer zo. Daar ontkom je net aan. Maar ik wil nog wel zeggen, en dat bedoel ik net verkeerd, maar het is wel een rauw terrein voor een camping. Ja, dat is zo. Maar goed, de mensen die hier al jarenlang komen, er bent toch wel een hele prototype langer dan 15, 20 hier komen. Dat is wel het publiek wat ik dat rauw misschien wel een beetje ziek. Hallo, goedemorgen. Ja, zeker altijd. Misschien kun je er nog wat aan bijdragen. Over de netheid hier? Ja, daar hadden we het net over. Mooi, hè? Ja, zo werkt dat. Nou ja, in elk geval, maar de meesten, je had jongen, ze binnen er vrij rustig onder, dus ja. Ja, je hebt wel op een proto plakken wennen. Ik geloof dat ze wel op 10 of 15 plakken wennen heeft, maar toch is dit haar laatste station, dus daar ging je nooit weer bij. Dus ja, dat zou ik iets over wat de meest denk ik nodig heeft om gelukkig te worden. Dat is net een dik waar de klinkers goed lezen, maar dat is vooral een plak waar je je thuis vielen. En weet je jezelf wezen kennen. En dat kan mensen hier wel, die rond jou wijzen. Dus we willen graag dat ze hunzelf zijn. En naarmate ze meer hunzelf binnen, zitten ze beter in hun vel. En hoe zit dat met jou? Ja, nou, ik vond het de laatste jaren wel moeilijk. Ik om de positiviteit altijd weer waarom vinden te kennen. En de werklust die ik altijd hier. Ik heb 24 jaar lang altijd molken, dus maas betiet eruit en een hele dag werkje. En ik had het nooit als een bezwier ervaren, maar de laatste jaren wordt het wel steeds moeilijker. En dat is ook de reden waarom ik in 2018 stoppen ben. Ik kon het net meer opbrengen. Ik kon het net meer. Het fijne van het werken hier, dat wie me een beetje ontnomen. En ja, dat is het leid dat ik stoppen ben met melken. En uiteindelijk, met terugwerkende kracht heb ik daar geen spijt van. Maar het was net een besluit wat uit mezelf kwam. Het is Trots de tijd is het me een beetje opdrongen. Ik kon het net meer vinden. Ik kon net meer de willen vinden die ik nodig hier om dat elke dag te doen. Maar die beesten konden er niks aan doen.
de situatie verhoren. En daar heb ik me op aangepast. En kwam dat dan door die familiestrijd of door de regels van de oorlog? Ja, weet je wel, ik weer sterk teleurgesteld in het feit dat ik net een waardering kreeg van wat ik hier 25 jaar gedaan heb. En ja, dat ze eigenlijk daar wel een streep onder zetten. Gewoon mij te zeggen van nou, laten we het lang maar aan een projectontwikkelaar verkijken. Ik vond dat verkwanselen. Ik heb altijd gezegd, ik wil net dat het green hart van Terhennen, want zoveel green hebben we niet meer in Terhennen. Het meeste is al op, on vakantiewenningen. We hebben hier al 3 grote parken, een landal zit hier, een roompad, weet ik wat voor parken er hier al zit. Ik bedoel, het tilt op van recreatiewenten, maar dat bloot voor de mensen die hier in de winter achterbloot als bewoner van Terhennen, bloot er natuurlijk net zo vol roer om te blijven. En dat is binnen alleen maar hoeven niet leeg staan, omdat ze alleen in december verhuurd worden. En ja, dit is wel een stuk wat volgens mij waardeerd wordt in Terhennen. En ja, dat wil ik graag van hun bewaren. Dus ik hoop dat het groen en blauw kan ik in de toekomst.